Dat is een hongergap. Ja, prima zo. Een keertje in de camera kijken zo. Dankjewel. Eens kijken wat het echt is. Dankjewel. Dit is de trots natuurlijk. Oh, ja. De kampioenschaal, ja. 2005. Volgend jaar staat er nog een. Ja, dat is heel die is heel lang. Maar dit is denk ik jaren 40. Ja, afdekkers. Dus deze afdekkers. Ja. Ruim al die kennis allemaal uit zijn hoofd. Gisteren heeft hij mij, en ik moet eerlijk zijn, ik ben niet de eerste. Dit is Henry Kruse, maar die wil waarschijnlijk ook met z'n allen hè? Ja, die kun je nog wel verkennen. Meneer de voorzitter, heet u morgen Jan Smit? Ja, morgen zit mijn taak als voorzitter van de Haagdags Almelo. Of taak. Mijn functie zit erop. Nog 9 uur of zo, als goed op de klok kijken. Heel bijzondere dag vandaag, toch nog heel druk geweest. Nieuwe spelers aangetrokken. Het museum mogen openen. Mijn bureau helemaal schoon gemaakt. Dus nou, tijd voor de opvolger. Ik heb gehoord dat een hele dure speler binnen hebt gehaald. Ja, een van de duurste spelers uit de geschiedenis van de Haagdags Almelo. Is dat de allerlaatste? Dat is voor mij de allerlaatste, ja. Maar of er nog wat bij komt, en er gaat zeker nog wat gebeuren voordat het eind augustus is. Dus eind augustus schrijft u er eigenlijk pas mee uit? Ik schrijf eind augustus niet meer uit. Het nieuwe bestuur en Nico Jan Hoogma met het nieuwe bestuur, die nemen nou de beslissingen samen met Rob Toussaint. Hoe vond u de belangstelling voor het museum? Heel groot en allemaal hele gerichte mensen die er ook bij betrokken zijn geweest. De stuurgroep bedankt, het Almeloze Museum, Stadsmuseum bedankt. Ik vind het zo'n fantastisch resultaat wat hier neer is gezet. Wat ik ook zei, een museum moet in beweging blijven. Wat er nu staat, er moeten een keer wisselende exposities komen, thema tentoonstellingen moeten er komen. En dat gaat echt gebeuren. De boer heeft een heleboel spullen thuis, maar ik weet niet of alles hier past, weet ik niet, maar hij heeft een heleboel spullen. Maar wij hopen ook dat door dit museum ook een heleboel andere mensen zeggen van hey, ik heb toch nog wel wat leuks te liggen en laat ik dat ook maar ter beschikking stellen aan het museum. Ja, ik denk dat de verzamelaars genoeg zijn nog. Absoluut. Vanavond kwam er al iemand met een speeltje wat je schijnt te krijgen, gekregen te hebben. In 1951, als je speler werd, voor de eerste keer meedeed, kreeg je een speeltje van de Haagdags wat je op kon doen. Ik had er nog nooit van gehoord, ook nooit gezien. En die heeft vandaag ook al aan het museum geschonken. Prachtig, en u verwacht nog veel meer? Ik weet het zeker. Mooi. Ik denk dat het genoeg is voor u. Op is op. Ja, het is voor mij gedaan. Ik ga lekker straks ontspannen naar de wedstrijden kijken. En voor de rest zien we wel wat er gaat komen. Vindt u het thuis ook leuk dat u nu thuis bent of niet? Nou, dat zou je thuis moeten vragen. Het lijkt me wel, of niet? Ik denk het wel. Ik hoop het wel. Ja, ik hoop het wel natuurlijk. Goed. Bedankt en succes in het verdere leven. Ja, dankjewel. Zeer bedankt. Oké.